Het grootste internationale walking voetbaltoernooi van Europa werd donderdagmorgen voor het stadhuis van Almelo geopend. Alle 32 teams werden welkom geheten door de burgemeester en daarna gepresenteerd. Walking voetbal is de snelst groeiende sport in Nederland. Het is afkomstig uit Engeland en speciaal opgezet om ouderen vanaf 55 jaar in beweging te krijgen en te houden. En sociaal isolement in deze doelgroep tegen te gaan. Het is de tweede keer dat het toernooi in Almelo plaatsvindt. Het wordt georganiseerd door de walking voetballers van Almelo en gespeeld op de velden van Oranje-Nassau. Iserloon is een partnerstad van Almelo. Vorig jaar kwamen ze hier voor het eerst. Ze hebben eigenlijk walking voetbal geïntroduceerd in Duitsland. Van de Noord of Holland, wie heeft het team? Groningen. Het is de old club van Ronald Koeman.